Met ACMOS voorzitter Sham Binda spraken wij over een aantal actuele zaken die zich voordoen in de gemeenschap en de gemoederen bezighouden. U hoort ACMOS voorzitter Sham Binda. Ik geloof, we moeten geen keuzes gaan maken voor wat betreft het lezen van boeken. Natuurlijk zullen we bepaalde boeken die, hoe zal ik zeggen, tegen het ethische moraal en alles zijn van die samenleving, tegen alle ethische normen en waarden zijn, zal ik niet toestaan. Zo werd het ook gedaan vroeger met de film. Met al die bioscopen. Er was een board, geloof ik, of een commissie die alle films moesten beoordelen. Als we nu zien wat we allemaal op beeldbuis kregen, hoeveel stations er ook zijn, er is geen controle over. Dus ik vond het frappant als ze plotseling komen en zeggen deze boeken mogen niet, omdat het uit een bepaalde politieke partij gedoneerd is aan die samenleving. Je moet blij zijn. Je moet blij zijn dat er mensen actief zijn om nog te denken om boeken, leesmateriaal aan het volk te doneren. En vooral in deze aan de jeugd. U weet, Surinamers zijn niet de beste lezers. Als je kijkt wat men uit de kranten haalt, men kijkt alleen naar nieuws dat, hoe zal ik zeggen, spannend is. Spannend nieuws, foto, aanrijdingen, misdaden. En daar leest men alleen. Maar inhoudelijk leest men die krant niet erg goed. Omdat men niet weet, vele mensen weten ook niet genoeg wat er op de wereld gebeurt. Social media draagt natuurlijk flinke bijdrage wat betreft informatiestroom naar de samenleving toe. Maar het siert een minister zeker niet, die zomaar komt, zonder enige onderbouwing, om te zeggen van luister, ik haal die boeken weg. Ik heb vroeger nog, toen we jong waren, heb ik gezeten in een commissie die boeken zijn gaan ophalen, huis aan huis. En we hadden het geschonken aan een bibliotheek van Kommerwijnen, om daar dus eigenlijk de leesdiscipline op te voeren. Weet je, om mensen aan te zetten tot het lezen. En waar de medewerking van de school gaat, waar het was opgezet, zo'n kleine, hoe zal ik zeggen, leesruimte. Maar u ziet zelf, we hebben CCS gehad, heel weinig bezocht. Dus ik vind het een compliment waard aan de partij, die heeft gedacht van nee, laten we de mensen stimuleren om te lezen. En dan kan het nimmer zo zijn dat een minister komt en zegt nee, zonder onderbouwing, het is niet goed, ik haal die boeken weg uit de relatie. Dat heeft te maken met zielig doen, laat me het zo zeggen. Eigenlijk het niet kunnen verkopen, omdat jouw partij het niet heeft gedaan, maar een andere partij heeft het gedaan. Dus ik bedoel voor volwassen mensen, laten we volwassen gedrag tonen. En niet komen met al dit soort kinderachtige opmerkingen. Van ja, ik haal het weg omdat jij het geschonken hebt. We zijn Surinamers. Ik ben blij, ik zal elk initiatief ondersteunen dat positief is naar die samenleving. Het moet nimmer zo zijn dat mensen uit die samenleving, pionnen, zich laten leiden, vaak geleid, dat moet zo zeggen, door hun bazen, dat zij handelingen moeten plegen die eigenlijk onzinnige handelingen zijn. Vandaar dat ik zeg, ik vind het jammer en ik roep de samenleving op om dit af te straffen. Het kan niet zo zijn. Ja, de minister zegt, heer Binda, dat hier niet de juiste procedures gevolgd zijn. Nu, volgens u, heeft dat daadwerkelijk te maken met de juiste procedures of heeft het te maken met de politieke partij die gedoneerd heeft? Kijk, als het gaat om specifieke leermiddelen, dan zou ik zeggen misschien mag het ministerie natuurlijk ook een kleine bijdrage leveren wat betreft inhoudelijkheid van de stof die aangeboden is. Maar het gaat hier niet alleen over leermiddelen. Het zijn boeken waaruit men kan lezen. Ze hebben verschillende onderwerpen, verschillende soorten boeken zijn er. Dan vind ik het nonsens. Laat de minister aan de voorbeeld geven. Laat de minister zelf het voorbeeld geven. Laat ze zorgen dat al die verlaten en die onverzorgde bibliotheeks, laat ze weer tot leven komen. Stimuleert u via een project, stimuleert u het leesplezier en het leesgedrag van die samenleving. Dat zou er beter sieren, maar niet dat omdat er een bepaalde politieke partij boeken heeft geschonken aan die samenleving. Dan kom je van nee, het is niet onze show, het is jullie show, dus Mekira Shogi. Maar daar gaat het om. Het is een project, men denkt van VHP doet het om show te maken. Het is niet waar.
Je weet, we hebben veel donoren in Nederland en andere landen, vooral met Nederland. En als die dingen geschonken worden, mogen we het aan die samenleving geven. Wat zou ze zeggen als het morgen ging om geneesmiddelen die tekort zijn in die samenleving? Als mensen zouden doen, zou ik zeggen, nee, ik moet het niet. Huh? Je zou met een bepaalde, natuurlijk met een bepaalde diplomatie, zou je zeggen, oké, ik neem die geneesmiddelen in ontvangst. En dan ga ik kijken natuurlijk vervaaldatum, hoe bruikbaar is het, et cetera. En dan zou jij de selectie maken. Maar dit is geschonken aan die samenleving. Het zijn boeken. Het zijn geen films dat je vreselijk lang nodig hebt om af te draaien. Het zijn boeken, hun titels staan, hun schrijvers staan, er is niks geheims eraan. Begrijpt u? Er zijn ook boeken in de tijd gedrukt van het onderwijs. Miljoenen van ons land zijn opgesoupeerd. En die boeken zijn laat maar zo zeggen, uit de circulatie gehaald. Omdat er bepaalde zaken erin stonden. Ik weet nog dat men zelf over eigenlijk de geschiedenis, er waren boeken geschreven over geschiedenis, waarin meneer Bouterse besproken werd en tenminste men de realiteit heeft getekend erin, begrepen, beschreven erin. En dat was ook niet goed. En die zijn ook uit de relatie gehaald. Dus ik vraag me af, zitten we in een democratische samenleving? Of is het wat anders geworden? Maar bij uw punt blijvende, we zien dat op social media bepaalde mensen het lijn heeft doorgetrokken en aangeeft van waarom deze ad interim minister, toen parlementariër, niet er zo een poga heeft gemaakt over de 8 miljoen euro boeken van de heer Jozefzoon. Dat is mijn vraag ook. Ze was toen misschien geen minister. Maar ik bedoel, je moet de lijn doortrekken. Als je iets overneemt, dan moet je de geschiedenis ook kennen van wat je overneemt. En dan moet je ook gaan kijken van, luister, als er iets fout is gegaan op het ministerie, dan is het jij als nieuwe minister, is het jouw plicht om het te gaan rechttrekken of te gaan verschonen wat er is gebeurd. Begrijpt u? Maar als ik naar dezezelfde mevrouw krijg, met alle respect hoor, dan zie ik ook gedragingen binnen haar eigen familiekring die dagelijks schuwen. Begrijpt u? Dus dan zeg ik geen blik, wat praten we over? Met wie praten we eigenlijk? Hoe clean is clean? Hoe clean ben jij? Je bent bezig met boeken weg te halen. Ik denk, begin je mening te delen met die samenleving over het gedrag van jouw familielid. En waar alle gelden naartoe zijn. Dat zou ik beter sieren. En niet dat je gaat rommelen met een paar boeken. Waarschijnlijk zijn het afleidingsmanoeuvres om de aandacht af te leiden. Laat ze de verantwoording als moeder afleggen. Naar die samenleving. Dat is belangrijk. Ja. Laat ze de verantwoording afleggen aan de samenleving over opvoeding en al dat soort zaken. Dat zou er beter sieren. Maar we zien dat dit besluit niet is genomen door haar, maar door de minister ad interim Misikaba. Waarom trekt u de lijn door naar deze minister? Ik trek de lijn door omdat de man waarnemend is. Maar jij bent nog steeds de eindverantwoordelijke. Als de man iets verkeerd doet als waarnemer, dan moet jij corrigerend optreden. Ondanks dat ze met verlof is? Nou, dat gedeelte begrijp ik niet zo goed meer. U begrijpt het. Het verlofgedeelte snap ik niet. Als je met verlof bent, betekent nog steeds dat jij de verantwoordelijke bent. Zo zie ik het. Als je op kantoor ergens werkt en je bent met verlof, iemand anders heeft jouw plaats voor een tijdelijk ingenomen, dan ben jij nog steeds de verantwoordelijke. Zij is nog steeds de verantwoordelijke persoon op het ministerie. Als de president afreist naar het buitenland en de vicepresident neemt waar, dan blijft die president nog verantwoordelijk voor het hele beleid in het land. Begrijp ik, voor het moment dat hij even weg is hij nog steeds verantwoordelijk ervoor. De VP heeft een uitvoerende taak op dat moment, maar de beslissingen, vooral de beslissingen, belangrijke beslissingen, worden genomen door de president in overleg natuurlijk. En ik neem aan, als iemand met verlof is, dan moet er in overleg gehandeld worden. Of is de persoon verdwenen van de aardbodem? Begrijp je? Dus dat zijn de dingen die ik niet snap. En daar snijdt men zijn eigen vinger in. Want daarmee geven ze de samenleving af. Dat deze mevrouw waarschijnlijk al in feite ontslagen is. En men geeft het een ander mooi woord, met verlof. Maar we zijn het gewend met deze regering. U weet hoe het is. Het is steeds hetzelfde. Het is kommer en kwel. U zit het nu bij de douane.
Ja, daar moet ik ook met u praten. De hele leiding is vervangen. Men geeft geen verantwoordelijkheid af aan die samenleving, wat is er gebeurd. Aan de ondernemerswereld met name. Men zegt niet van luister, wat is er gaande, wat is de reden dat wij dat hele zaakje vervangen. Men ging er prat op. Dat men hem van Lobrecht daar had gezet. Hij zou de hele zaak daar evaluatie brengen en natuurlijk weer een herinventarisatie maken. En hij zou veranderingen brengen. Begreep je? Het hele managementsysteem zou veranderen. En wat is er plotseling gebeurd? Heeft hij zijn werk niet goed gedaan? En waarom moesten ze plotseling opkrassen? En dat is constant gebeurd. Met dit beleid van de NDP-regering is dit alle 9 jaren, of bijna 10 jaar die we nu zijn, is het constant geweest. Men heeft geen verantwoording aan die samenleving afgelegd. Men legt geen verantwoording over de 60 of 70 plus ministers die men vervangen heeft. Men legt geen verantwoording af aan die samenleving. We moeten het steeds vernemen van de pers. Mensen als jullie, die komen en vertellen van luister. En behalve dat, ik snap niet, als je soms van minister verandert of met verlof stuurt, waarom je een minister neemt die geen kaas gegeten heeft van onderwijs. Die geen kaas gegeten heeft. Plaats je als minister ad interim. Vanuit je ministerteam. Dan moet je toch gaan kijken wie meer een relatie heeft gehad met het onderwijs. Maar ja, mensen die uit het politiek pakkamp komen, die dicht bij de president staan. Die worden gezet. Want men vertrouwt die andere ministers niet. Laat me duidelijk zeggen. En daarom zeg ik praat soms, en het is tussen aanhalingstekens van marionetten. Ze worden bediend. Ze hebben niks te zeggen, ze hebben geen enkele eigen inbreng. Want hiermee schieten we nergens mee op in het land. En we zien een directeur van het kabinet van de president die zelf bedankt, maar de president hem niet wil bedanken. Nee, dus dat zijn die belachelijke dingen. Het zijn spelletjes die gespeeld worden. En die samenleving moet het steeds maar horen en lezen. En we weten niet wat we met die gegevens moeten doen. Begrepen? We moeten onze conclusies trekken. Kijk, een samenleving, die samenleving wil voorspelbaar beleid. Men moet weten wat er in die samenleving gebeurt. Waarop we mogen rekenen, wat het effect zal zijn van zulke beslissingen voor de dag van morgen. Dat praat ik als ondernemer. Maar wij ondernemers, als er wat gebeurt, verbinden we direct aan ons bedrijf. Wat gaat het effect zijn naar ons ondernemerschap toe? Als er morgen iets gebeurt, dan gaan wij berekenen, gaat die koers door het gebeuren omhoog? Kan het invloed hebben op de koopkracht van de mensen? Daarmee vechten wij de hele dag. En aan de hand daarvan proberen wij ons bedrijf eigenlijk een beetje veilig te stellen. Begrijpt u? En nu horen we alle soort berichten. En ik ga u zeggen, mijn indruk is dat er ruzie is in het kamp van de NDP. Geloof me, er zijn grote problemen in het kamp van de NDP. En ik zie het niet anders, ik zal u uitleggen waarom. U weet, als u een taart heeft, een jaardagtaart, dan zingt iedereen happy birthday to you. En men is blij om die taart heen. Maar als er 20 mensen staan die taart moeten verdelen, is iedereen blij, want men denkt, iedereen krijgt een gelijk stuk. Maar naarmate die taart verdeeld wordt, en er blijft maar een klein deel over en er staan nog 5 of 6 mensen in de rij, dan kijken die 5 en 6 naar elkaar en zeggen, wie krijgt het grootste deel? En waarmee eindig ik? En dat is nu gaande. Suriname is failliet. Er is geen geld meer te maken. Binnen de kringen krijg je ruzie. Want die een heeft niks gehad, die ander is met het leeuwendeel vandoor gegaan. En net wat ik zeg, Alibaba verhaal. Begrijpen? Wie van de rovers heeft het voor het zeggen?